Wacht even, je bent maar heen, maar is van je door. Maar moet dat wel zo zijn? Kom je een keer? Ah ja, kijk. Pauline, kom eens bij de cent. Maar deze zijn niet van. Nee, maar ja, hij heeft veel keer die onderlogen. Maar deze zijn niet Aan van. de cent hier zitten? Ja. Pauline? Hoe bezit Sinterklaas? Ja? Ze is aan het zoeken. Maar we gaan spelen. Je moet ze verkopen. Ja. En moedigheid. Ja, iets te zeggen. Ja, maar ze een beetje. Kom eens met mij. Pauline, kom eens met mij. Kom eens met mij. Ga eens kijken wat ik voor die mee heb. Nee, dat is het niet. Ah, we gaan het zo doen dan. Pauline. Amassé. Dat is voor Julien. Ah nee. Kijk eens aan, alsjeblieft. Voor een bak te spelen. Voor een bak te spelen. Wat is zo'n bak? Kijk, een keer zo goed. Ah, speelgoed. Pauline. Wacht. Zie alles. Kijk eens hier. Dat is voor Julien. Ja, alsjeblieft. Dat is voor Julien. Zij had het pas gezegd. Wacht een beetje, Sandy, wacht een beetje. Zij had Ja, het weet je pas. wat? Wacht een beetje, Sandy, wacht een beetje. Zet erop met delen. Pauline. Maar wacht een beetje, wacht een beetje, Sandy. Hij hoort niet goed. Wacht een beetje, Sandy. Voor Lientje, waar is daar? Voor Julien. Ja, van de cent. En dan is voor Polly. Oh, dat is een mooi. Wat is voor aan zijn rechtback? Wat is dat? Oh, voor een bad. Speel zo. Heb je dan bij? Oei, dat is een tref. Open. Het is een veel als Pauline. Vraag een keer aan Peter. Ga naar Hannah. We gaan een keer kijken, hè? Als we eerst kijken naar haar Slof. spelen. Ja, Hij gaat erop Sinterklaas. Sinterklaas, slofjes. Wacht, ik vraag een keer aan Peter. Oh, geweldig. Ja, en wat heeft Sinterklaas zo? Maar nu niet. Ja, wacht, straks Thomas. Is op Open doen, hè? Maar kan ze naastmaatje met die Stop naam? de tv en de keken. Wow, die zou er nog tegen De vrouw kunnen. van Sinterklaas heeft zin in een glaasje. Straks. Ah, dat is solidair. Ja. Amai, Polly, wat heb je allemaal gekregen van Wacht, vraag een keer aan Peter. Dat hij daar een keer op. Ja. Of aan Noah. Namelijk Katie. Ja. Oes. Voilà, de doos is open. Voilà. Bravo. Bravo. Zeg. Maar Dat is zo, dat treft op. nu moeten we zeggen wat? Ja, maar ik ga dat niet zelf staan. Allee, dat is voor straks in bad. Ah.